Landelijk binnen de boerendemonstraties weer vol op gong. De boeren uit de omkrieken van Westergeest en de Triemen pakten dit oorzoen. Ze gingen langs bij de basisscholen in Westergeest met molken, cheese en orenzuivelproducten om op deze manier bewustwording te creëren. We moeten wel even op kaart zetten dat we het stikstofplan binnen van het kabinet. En we hebben bijvoorbeeld net al wegen blokkeren gaan en zo. Dus wij wonen eigenlijk wat ludieks doen. En toch wel even, inderdaad dat de zuivel belangrijk is. Vandaar de ijsjes en de molken en de yoghurtdrink. De ijskoos binnen lekker. Maar voor jongere Ben is het nog dreig om te begrijpen dat de producten van een ijsko bij de boerwijk komen. Ik wist dat wel, maar die lietse band wisten dat net nog al. Dus die leren je ook wel prutten van. Ze wel, het is belangrijk dat de boeren blijven. Ze hebben geen ijsjes en alles meer. Je bent de boeren omdat ze te weinig eten hadden. En de ijs komt bij je boeren bij. En wie mij dat al je eten. En nog even het rekkers. Net als de boeren uit de omjouwing is het wichtig om een statement te maken. Maar dan wel zonder oerlest. Je krijgt denk ik meer goodwill terug dan distributiecentra dichtzetten en oorgekkigheden doen. Soms als van die beelden, dan gaat het wel een beetje mal. Want dan gooien ze strieën pakken in de politieauto. Dat vind ik wel een beetje, zeg maar, was nog wel respect dat je in de politie is. Maar ik snap het aan de ene kant ook wel dat ze wel boos binnen als ze fjot matten.